Ja, mijn naam is Daniel Spee. Ik werk bij Meesterzin. En Meesterzin, daar ben ik bedrijfsleider. En Meesterzin doet meerdere dingen in de restauratiesector, specialistisch. En wat we vooral hier gedaan hebben, is eigenlijk het natuursteenwerk van de buitenschil. Meesterzin is eigenlijk een bedrijf wat ooit begonnen is in de natuursteensector, echt als steenhouwerij. Onderdeel ook van een aannemer ooit in het verre verleden, want het bedrijf is zeer oud. Het bedrijf waar we bij behoorden is 225 jaar oud en op een gegeven moment zijn ze ook begonnen met steenhouwen. Dat steenhouwen is heel lang doorgegaan en op een gegeven moment krijg je nieuwe vragen in de markt en zijn we eigenlijk ook gaan differentiëren. Dus zijn we ook mortelreparatie heel erg gaan doen en ook tot beton, want beton en repareren met mortels en mensen in laten zetten op textuur. En dus heel veel aandacht voor detail, dat is eigenlijk wat het dan primair nog over gaat. En dat hebben we uitgebouwd. Uiteindelijk zijn we dus ook nog kunstwerken gaan doen, omdat er veel raakvlakken liggen. Zijn vaak van natuursteen, brons en dat zaken. Maar al die mensen hebben één ding gemeen, mooie dingen maken, veel aandacht voor detail. Met vooral veel passie voor waar ze mee bezig zijn. En dus natuursteen doen we nog steeds en dat is ook de reden waarom we nu hier staan. Welke projecten springen in het oog? Dat is natuurlijk voor iedereen heel erg persoonlijk. Maar om een aantal voorbeelden te noemen, we zijn nu bezig met Piet Hein in de Oude Kerk in Delft. En dat is op zich ook natuurlijk een prachtig restauratieopgave. En dat doe je altijd in een team. Dus dat is het mooie ervan. Het gaat meer over als alleen over het object. Het gaat over alles bij elkaar. Maar ook hier in Maastricht hebben we onlangs voor een fontein wat kleine ornamentjes gerestaureerd. Dat vinden die mensen ook mooi. Maar ook de specifieke objecten die voor een gemeente heel belangrijk zijn. Maar we doen ook sluizen en we hebben onlangs een sluis in Amsterdam opgeleverd en dat doen we dan ook samen met andere aannemers. Maar dat is ook een mooi project. En dat zijn allemaal toch wel best wel uiteenlopende dingen. Maar één ding brengt het allemaal samen, is dat iedereen die daar bezig is, die doen het omdat ze dit graag willen en mooie dingen willen maken. Dus ik denk dat dat wel kenmerkend is en waar we dan ook wel trots op zijn. De grootste uitdaging is ook denk ik wel, wat gaan we precies tegenkomen? Gelukkig is er in het voortraject al vrij snel door de bouwcombinatie Laudi-Woudenberg gevraagd, eigenlijk al voordat er een aanbesteding plaatsvond van kom eens kijken en wat zie jij en waar moeten we rekening mee houden. Dus er is al vrij snel toenadering gezocht en contact gezocht van waar zijn hier de uitdagingen. Dus dat maakt het wel een stukje makkelijker, want dan heb je in ieder geval begrip van elkaar. Ik denk dat dat uiteindelijk ook uitstraalt in wat daarna allemaal gaat gebeuren. Maar de uitdaging is natuurlijk hier, als je hier ziet, het is echt een heel oud object. En er zitten heel veel steensoorten in die specifiek zijn voor dit deel van Nederland. En dat is logisch. Steen, vroeger werd dat vaak via het water getransporteerd. En dan zoek je het vaak via de Maas, want daar ligt tenslotte Maastricht aan vast. Dus die stenen komen uit die gebieden. Alleen de vraag is waar precies. Want daar werd in die tijd allemaal niet zo goed vastgelegd. En het belangrijkste was natuurlijk het bouwen van een muur die ter verdediging diende. En dat is ook het mooie, je ziet allerlei verschillende bewerkingen. Dus de muur vertelt verschrikkelijk veel informatie over hoe vroeger zo'n muur gemaakt werd. En dat er allemaal waarschijnlijk verschillende steenhouwers hier aan gewerkt hebben. En dat zie je ook natuurlijk. Dus het is eigenlijk één grote handtekening van de geschiedenis. En dat moet je hier proberen in te leven. En ook bij je mensen weer over zien te brengen. Want heel vaak restaureren we nu op een andere manier. En hier is er echt voor gekozen om echt die tijdstap terug te maken naar toen. En daar is heel veel aandacht voor gegeven, ook in de steenkeuzes die daarin gemaakt zijn. En dan komt de grootste onduidelijkheid. Er was één deel bekend, dat lag uit elkaar. En vervolgens moest het hele deel nog uit elkaar. En dan kom je pas langzaam tot de conclusie, hoeveel moet er nou echt gebeuren. Dus je grootste uitdaging is toch binnen een bepaald tijdschema waar je met z'n allen afspreekt, dat te kunnen blijven doen. Maar je hebt nog heel veel onzekere factoren. En dan is het mooi als het uiteindelijk gewoon precies allemaal in elkaar valt. Ja, het proces, dus de werkzaamheden die we hier gedaan hebben, die bestaan uit een heel aantal trajecten. Een van de eerste trajecten was onder andere een deel van de muur, die was al ingestort en al afgevoerd en voor een deel gearchiveerd waar welke blokken zouden moeten zitten. Alleen dat was met goede bedoeling, maar de muur was al ingestort. Dus wat hebben wij gedaan? We zijn in eerste instantie op een locatie geweest waar die blokken lagen opgeslagen. Die hebben wij allemaal ingemeten en die hebben we getracht om in een 3D-model in te plaatsen, dus een puzzel te maken van waar zouden die moeten zitten in de muur in combinatie met oude foto's en dergelijke. Dus dat is een heel puzzel geworden. Die puzzel is gemaakt en aan de hand van die puzzel is er vervolgens van tegelijkertijd en al die blokken die er lagen is ook een conditieopname gedaan. En toen hebben we besloten om het deel wat goed was, waar we met z'n allen over eens waren, die gewoon terug de muur in gaan zonder verdere werkzaamheden. Die zijn meteen teruggegaan naar Maastricht. De overige blokken zijn naar onze werkplaats gegaan in Ameide. En daar zijn we begonnen met de eerste reparaties, proefreparaties ook van hoe gaan we het er laten uitzien. En vervolgens hebben we daar een soort schepstatuur aangehangen en die hebben we over heel de werkzaamheden heen gelegd.
Vervolgens hebben we ook besloten om een werkplaats op locatie in Maastricht in te gaan richten. Om ook die verbinding te hebben, maar ook om hier op locatie de blokken die dus hier allemaal opgeslagen lagen te gaan repareren. En ook die conditiemeting te doen en dan vervolgens gewoon gedurende de 10 maanden die we hier ongeveer gezeten hebben, die werkzaamheden uit te voeren. We staan hier bij de muur, waar dus heel veel werkzaamheden zijn uitgevoerd en waar de muur inmiddels weer in elkaar zit. We hebben hier ook een blok wat een beetje een voorbeeld geeft, want we hebben verschillende dingen gedaan. Er zijn blokken vernieuwd, maar dat is maar een heel klein deel geweest, want er is gekozen om echt zoveel mogelijk van het oorspronkelijk te laten bestaan. En dat betekent in dit geval dat heel veel blokken gerepareerd zijn op verschillende methodes. Daar is in het begin ook heel veel afstemmingen voor geweest. Er is een Rijksdienst bij betrokken geweest, de architect, de gemeente, de aannemers bij geweest. Samen gekeken van en wat gaan we dan precies doen, hoe ziet er dan uit. Dus we hebben meerdere dingen mogen doen. Ook de steenhouwers hebben wat voorzetjes mogen doen om te kijken van waar zoeken we nou naar, wat is nou mogelijk. Maar hier zit bijvoorbeeld een steen waar ze dus een stukje steen, donorsteen hebben gebruikt. Dat er weer in hebben gezet omdat er een stuk aan ontbrak. En daar ook veel aandacht aan besteed hebben om dat te laten opgaan in de stenen zelf. Dan kun je zeggen, wat doet dat nou precies? Ja, als je overal rechte stukken steen in zou zetten, gaan er die uitspringen. En die steen die verweert nagenoeg niet. Het enige wat hij krijgt is een soort patina. En dat is die mooie typische kleur van de Naamse steen die je hier ook ziet. En als je daar dus allemaal rechte blokken in zou zetten, dan gaat dat opvallen. En dat hebben we hier gedaan. Er zijn ook blokken die aan elkaar geplakt zijn. Er zijn blokken waar heel grote nieuwe stukken in zijn gezet. En daar is ook heel veel aandacht besteed om dan het oorspronkelijke bij te kleuren. Maar ook is er heel veel gekeken naar de bewerking van de steen. Want de oorspronkelijke hakmethodes, die moet je benaderen, wil het niet gaan opvallen. En daar is hier heel veel aan gedaan. En het mooie daarvan is ook, we hebben een aantal jonge steenhouwers. Die hebben samen met de wat volwassenere steenhouwers ook heel veel van kunnen leren. Dus het mooie van dit project is wel, het is ook een leerschool voor jonge mensen. Omdat er veel van is, kun je er veel tijd in steken en dan kun je ook mensen er iets van meegeven. En uiteindelijk krijg je dat terugbetaald in het resultaat. Want ik moet eerlijk zeggen, ik stond hier net en ik moest zelf ook zoeken naar welke dat we ook allemaal gedaan hadden. Ik hoop er straks al een keer eerder over begonnen. Het is natuurlijk heel vroeg in de beginfase hebben we al gesprekken gehad. Maar uiteindelijk is dat daarna ook heel vaak doorgegaan. Dus ik denk dat de kracht van dit werk ook wel is de enorme samenwerking, het begrip voor elkaar. Dus we weten allemaal dat we niet alles weten als we aan een restauratieobject beginnen. En dat is ook het mooie van de gemeente, heeft hier echt continu mee bezig geweest. Begrip, uitdagingen, de energie gestoken ook om natuurlijk een aantal keren naar de steenhouwerij te komen. Uiteindelijk ook de vraag natuurlijk of wij hier op locatie wilden komen werken. Hè, omdat we natuurlijk probeerden met z'n allen ook zo min mogelijk transporten en bewegingen te krijgen. Maar ook het mooie daarvan is dat onze steenhouwers uiteindelijk ook heel erg veel zijn gaan houden van het Maastrichtse en van dit object. En dat zorgt er denk ik ook voor, dus die verbindingen die je dan met elkaar krijgt, dus de teamsamenwerking, die komen het resultaat ten goede. En ook leren we er allemaal veel van. En dat zie je ook bij degenen die aan het plaatsen zijn. Er is heel veel interactie. En ja, dat maakt het alleen maar mooier. Dus iedereen houdt er denk ik veel energie in over. Het ziet er fantastisch uit. Mensen hebben mooi werk geleverd. Ik denk ook dat het fantastisch gaat opgaan in dit geheel uiteindelijk. Want je ziet nu nog wel waar de nieuwe blokken zitten. Wat je vooral ziet vind ik dat het qua textuur en hoe het bewerkt is heel goed bij elkaar past. Dus dat het echt in elkaar overvloeit. Vooral ligt voor mij de grootste uitdaging nog een beetje is. En die weten we met z'n allen gewoon niet precies. Die steen die is nu nog een soort van vers. En die moet dus eigenlijk die prachtige mooie kleur van die Naamse steen gaan krijgen. En daar hebben we wel getracht om daar wat testjes mee te doen om dat een stukje te versnellen. Net zoals we bij koper het groen krijgen zou kunnen vergelijken. Maar dat is niet helemaal gelukt. Dus we hebben gezegd we laten gewoon de natuur zijn best doen. Alleen het belangrijkste natuurlijk, hoe snel gaat dat? Dat weet ik ook niet. Het valt nu al niet heel erg op. Maar ik ben wel benieuwd hoe dat zich gaat ontwikkelen. Maar ook hoe reparaties zich gaan houden in het geheel. En dat is toch een kwestie van tijd, maar dat geldt voor elke restauratie. Mensen worden blij als ze zelf mooie dingen mogen maken. De meesten komen daarvoor uit de bed. Dat is wel een uitspraak die ik al vaker gedaan heb. Dat brengt ze. Wat motiveert nou mensen om elke dag weer aan de gang te gaan? En ik denk in de restauratie dat één ding al die mensen wel samenbrengt, is namelijk de emotie die achter zo'n object ligt. En dat gaat niet zonder het verhaal. Dus ook denk ik wat wel mooi is en het fijne hiervan is, we hebben een aantal keer open dagen gehad. Dan maak je contact met de Maastrichtenaren en de mensen die erin geïnteresseerd zijn. En dan zie je pas echt hoe beladen zo'n object eigenlijk is, hoeveel emotie er bij mensen zit en ook vooral voor hoeveel interesse er is vanuit de mensen in het algemeen. Dus dat maakt het mooi, maar ook gewoon de samenwerking. Ik heb een steenhouwer die inmiddels terug is op de werf. En die dus het nu nog heeft over dat hij hier was en wat het bij hem losmaakt. Dus dat doet heel veel, maar ook het feit dat dus gewoon die jongere steenhouwers, wat het hun gebracht heeft. Dus daar word ik in de basis al heel erg blij van. En dus dan ben ik ook heel tevreden over het resultaat.